Geen oorlometer afstand meer. Destien wat strengere controleregels in oer. In Dokkum is het juist druk op stritten. Er zijn een soort activiteiten in het centrum vanwege de weekend van de admiraliteit. Voor de een verhoort het van alles, voor de oor helemaal niet. Het is dezelfde zo druk als verleden weekend. Nou ja, de mensen dragen op dezelfde manier dat ik het misschien ken. Dus, En kun je ook nog missen of is het meer een opluchting voor is? het is voor mij wel een opluchting dat het voorbij is. Want je hebt natuurlijk nu wel die coronapas die je nog steeds moet laten zien bij de horeca. Ja, dat is er nog wel. Maar goed, op zich, als je zo om het heen kijkt, dan is het wel weer zoals het voorheen was, vind ik in ieder geval. Bioscopen, theaters en ook de horeca-eigenaars moeten van juli tot augustus vragen om een QR-code. Ik vind het net zo volle werk, maar ja goed. En ik ga zelf nou net in een dropje. Dus dat komt misschien met de tijd wel, maar dat zullen we dan wel. Zo lang al moeten doorwijlen, maar dan is het niet stuk. Nou, ik vind je verplicht je eigenlijk de taal om je te registreren. En daar ben ik dus helemaal niet voor zelf. Nee. Dus stel je hier bent dan rond? Ik bel West. Dat kon nog wel. Ja, dat kon nog. Ja. Ik mocht even mijn theepoetje pakken en dan de bruut en dan kleren. Ja. Ik heb hem zelf ook, ja. Mijn kleindochter heeft hem even voor me erin gezet. Ja, want ik vond het zelf nogal een beetje ingewikkeld. Ja. Wils het vregen om zijn koren verplicht is, doggen net alle zaken mooi. Daarom wonen ondernemers net voor uw camera reageren.